Ja, dames en heren, en hier is toch dan met de Sjöpkes, ik mag wel zeggen, de meest onbekende op internet band die we hebben. Want dan probeer je voor te bereiden op zoiets en dan wil ze dat dan googelen. Wat hebben jullie allemaal gedaan? Hoe gaan ze her? En dan vind je één clipje met één foto die dan één keer omdraait. En dat was het dan. Ja, dat maar, klopt. dus ik zou zeggen, stel ik even voor, stel u even voor, Kessel, hier komen ze. Goedenavond, mensen, Peter Maas. Wij zijn de Sjöpkes uit Kessel, een vriendengroep van vroeger Oedal. En we gaan er nu proberen de finale te bereiken met het mooiste meisje uit de Polonaise. Dus geniet ervan en allemaal stemmen. Bij je voorbaat, dank. Nog niet zo snel, want we weten nog steeds niks. Okay. Goed in het liedje. Alaaf. Maar dit is een vriendengroep van vroeger. Heb je ook altijd de Sjöpkes genoemd? Of is dat ook... Ja, dat is ontstaan dat we even met een kiert hadden, een caravan zo te winnen. En daarna waren wij, dan stonden Sjöpen. En nou hadden we maar bedacht, we zijn de Sjöpkes. En is het de eerste keer dat je meedoet? Of heb je al een hele repertoire waar je gewoon niet hebt terug kunnen vinden? Als deze samenstelling, zeg maar, als vriendengroep allemaal, zeg maar, is dit de eerste keer. Maar Roel, Mieke, Ruud, die hebben er dukker mee gedaan. En ik heb zelf wel een aantal liedjes voor de regio Pelemaas mogen schrijven. En ook voor Bleek en Venlo. Dus er zit wel wat ervaring in deze groep. Oké, en LVK heb je dus ook deze finale heb je al opgenomen. Ja. Wie ging dat? Want dat is natuurlijk heel wat anders dan als je gewoon binnen liedjes overkomt. Dat is iets strakker, heb ik begrepen. Dat klopt, maar het was even goed gewoon geneten. We hadden van tevoren fijn uitgedokterd. Zo laat moesten we de schmink, zo laat bla bla bla. En dat was allemaal gewoon fantastisch. En we hebben dingen allemaal, kan ik wel beamen, echt wel hartstikke genoten. En we hopen dat dat nog een gevolg mag komen. Dus volgend jaar mag voor weer sowieso een Kessel op de bühne zijn. Ja, ik had eigenlijk aangegeven dat ik zou stoppen. En dan hadden ze ook gezegd, dat doen we met de hele groep mee. Maar ja, ik weer al aan de jas getrokken. Ik weet dat ze zeggen dat ze op geen hoogtepunt moeten stoppen, maar als het dan is dat nou. Komt, dan... Ja, we zullen zien. Dus de zin gaat het podium omhoog, dus ze zeggen stop niet. Dat is ook zo. Maar ik moet wel even erbij vertellen, ik heb dat samen met Peter Jansen Blierik geschreven. En als hij misschien nog doorgaat, dan is dat misschien van mij ook nog wel inspiratie. Nou, ik zou zeggen, doe de aankondiging nog een keer, want dat deed ze zus hartstikke lekker. En dan duik ik weg. Prima. Nou, dames en heren, wij zien de Sjöpkes uit Kessel. Ik zou zeggen, geniet ervan en we doen ons best om het liedje te bekoren. Hier zien we dan het mooiste meisje uit de Polonaise. Door zenig het meteen, het allermoeiste wijze van deze olle trein. Ik kijk niet oude goed, maar och, wat zijn die nou och gern. Het helt de ganzen tijd, de schouwers van de angere wern. Och, mooiste meisje uit de Polonaise, die bliede dich heel van dich weer. Dat kent ze in die ogen komen lezen. Want die kiekers zijn dicht toch zo geer. Ik zou je willen kussen, al jij dat gij niet echt. Er lukt er immers tussen, dan lukt dat kussen slecht. Och, mooiste meisje uit de Polonaise, wie kom ik toch wie dichterecht. Wij zijn met een verbonden, ik heb geluk gehad. Ik loop op 11 seconden van de levensschat. Dat is van korte deur helaas, want heb in einde kier. De ganse rie die draait zich mij zenen nergens meer. Och, mooiste meisje uit de Polonaise, die vliede dich heel van dich weer. Dat kent ze in die ogen komen lezen, want die kiekers zijn dicht toch zo geer. Ik zou je willen kussen, hou jij dat gij niet echt. Er lukt weer immers tussen, dan lukt dat kussen slecht. Och, mooiste meisje uit de Polonaise, wie kom ik toch mee dichterecht. Dit lukt voor geen meter, al 3
ken er beter even tussenuit. Dan stap ik bij je in, dat liep toch heel gemakkelijk. Maar neem mijn plaatsje weer net veel, mijn neus nog ingepik. Och, mooiste liedje uit de Polonaise, wie blij dat ik heen van dich weet. Dat kent ze in mijn ogen komen lezen, want die kiekers zijn dicht toch zo gek. Ik zou dich willen kussen, oh jij dat gij niet echt. Daar lukt me immers tussen, dan lukt dat kussen slecht. Och, het mooiste weetje uit de Polonaise, wie kom ik toch niet dichterecht. Och, het mooiste weetje uit de Polonaise, wie blij dat ik heen van dich weet. Dat kent ze in mijn ogen komen lezen, want die kiekers zijn dicht toch zo gek. Ik zou dich willen kussen, oh jij dat gij niet echt. Er lukt er immers tussen, dan lukt dat kussen slecht. Och, het mooiste liedje uit de Polonaise, wie kom ik toch